De Too Good To Go app. Etenswieren die het haast uit datum gaan, kunnen in de app voor een lietse prijs kocht worden. En nou de badskippen duur binnen, rint dit concept bij de Plus in de Westereen goed. In het begin werd het inderdaad nog net zo'n groot succes, maar al vrij snel wie dat wel onderhand. En ik had het idee dat het inderdaad nog volle sneller gaat. En dat het nog volle meer in is, om het samen te zeggen. Het initiatief is net alleen nog goedkoop, maar is ook een goede oplossing om het vergriemen van etentje te gaan. De organisatie en ik wij zelf vinden het natuurlijk heel belangrijk om voor de meesten die wat minder bedeeld binnen, op die manier toch ook hun boodschap aan te letten. En aan de andere kant natuurlijk ook de verspillingen te gaan, zodat er net onnodige spul voortgegooid wordt. Ik vind het wel een goed initiatief, want er zijn heel veel producten die worden allemaal zo weggegooid. En nou doen ze het in een box en voor de mensen goedkoop aanbieden. Een heel goed ding. De winkels gooien minder voort en wie had goedkoper eten. Het is gewoon vooral producten redden die anders in het afval zouden belanden, is altijd een goed initiatief. Toch bloot de Plus hem ook inzetten voor de voedselbank. Er is naast de Too Good To Go bloot er nog voldoende wel oer, wat wij net verkepen en wat naar de voedselbank daar gaat.